Hoi, we zijn in Tegelen in het Doloptheater. Eerste dag van de montagedag. We krijgen vandaag eerst allemaal uitleg over hoe het allemaal werkt. Omdat het natuurlijk mega groot is allemaal. Er zitten er natuurlijk ook weer veel veiligheidsrisico's aan. Dus dat moeten we ook allemaal doorspreken. En dan gaan we vanavond beginnen met de allereerste montage. Dan gaan we zenderen en onze kleding aan doen en op het toneel repeteren. Die Michiel bedoelde het net. Het is bedoeld om het water een bepaalde kant op te stuwen, maar jullie zien al van ja, precies, als je hier een beetje overheen sokt, dan ga je. Ja, om het zoals jullie zien, dat is een opkomst. Maar je hebt geen reling en je hebt hier een afgrond. Een afgrond met open steen. Ja, dus ik wil heel graag dat iedereen die hier opkomt, rustig en gecontroleerd oploopt. Ga je op? We gaan zenderen. Onze kleedkamer. Pak maar een zetje. Lekker man, ik heb hier zo zin in. Wens van Klevers, we hebben een ijstaartje gemaakt in samenwerking met Zondag in het Zuiden. Er zit onderin zwarte turf, dus Oreo Crunch, de geboortegrond van Roheese. Daarbovenop vanille-ijs, Bourgondisch, dark cookies-ijs, omdat het toch een donkere periode is. De karamelsaus overstroomt de ijsjes en dan wordt afgestreken met slagroom, want na het zuur komt ook weer het zoet. Te verkrijgen in de ijssalon. Maak een fotootje en mijn kaartjes. Dag 2 in Tegelen. Wij gaan vandaag verder waar we gisteren geëindigd zijn en dat is in de café-scène. Wij gaan dan vanmiddag 2 scènetjes doen en dan gaan we eten en dan komt vanavond komen de figuranten weer. En dan gaan we het met figuranten zetten. Het is vandaag super warm, dus iedereen is goed ingesmeerd en drinkt veel water. Dan gaan we weer beginnen! Hoi! We hebben net de scène gerepeteerd waarin het regent, waarin wij in de scène onze paraplu's moeten gebruiken. Dat was wel even wennen, want er kwam een bak regen naar beneden. Ik ben ook helemaal, mijn schoenen zijn helemaal nat. Hey iedereen, welkom bij de montage van Zondag in het Zuiden. Ik sta hier met mijn collega Veas. Veas heeft eigenlijk de functie als stage manager. En daar gaat hij nou iets over vertellen, wat zijn functie is, wat hij doet en wat hij het maken zijn. Hey guys, ik ben Veas. Ik ben stage manager op toneel links, dus aan de andere kant op dit moment. Zorg is in principe dat alles tijdens het stuk goed loopt, dus dat alle requisieten, dus alle items die er worden gebruikt er op tijd zijn. Dat alles oké gaat met onze collega's van de cast en ensemble. Onze veiligheid, hun veiligheid is voor ons ook super belangrijk. En zo slepen we elkaar een beetje door de show heen. Dus wij zijn eigenlijk de zwarte mannetjes die je niet ziet, die zorgen dat de hele show blijft draaien. En wij zorgen voor een beetje magie, waardoor de show eigenlijk nog heel fris en magisch blijft voor iedereen. En dat doen wij zo, een beetje achter de schermen. Daarvoor hebben we allerlei uitrusting, zoals deze headsets, zodat we met elkaar kunnen communiceren. Want we lopen verre afstanden van elkaar af. En zo blijven we onderling met elkaar in contact als team zijnde. Hallo, ik ben Raymond Curvers en ik speel in deze voorstelling Mathoebe. En dat is de eindredacteur van Omroep Limburg, waar René van Wegberg, de hoofdrol, werkt op de redactie. En ik vind het heel leuk. Het is heel leuk. Het wordt heel mooi. We hadden gisteren de eerste keer dat er allemaal effecten waren en dat de figuranten die echt super mooi en goed zijn in het decor waren. Dus ik werd opeens heel enthousiast en ik zat echt te genieten. Dus mij hoor je voorlopig niet klagen, voorlopig. Goedemorgen, vandaag dag 3 van de montageweek. Ik ben al gezenderd. Vandaag gaan we verder met ook waar we gisteren gebleven waren. En het leuke is van vandaag dat we vandaag repeteren met de echte schapen. Dus daar laat ik jullie zo een filmpje van zien. Ik denk dat het de voederbak is, vriend. Goed zo, die kant op. Die kant op. Goed zo. Begin niet van die kant even. Dit is de band. Hi, ik ben Berry. Hi, ik ben Jeroen. Juswino uit de jaren 90. Hallo, ik ben Bas. Hey, ik ben René. En samen hebben wij super veel plezier. Is het niet? Kijk ze maar eens stralen. Vandaag dag
4 van de montageweek. Het gaat echt mega snel. Ik sta op het podium en nu wordt de rest van de tribune opgebouwd. Dus zoals jullie zien is het nu heel groot. En daar passen dus in totaal 2500 mensen in. En attentie, hebben jullie alle ramen dicht? Victor? Ja, oké. En go. Hoi, vandaag dag 5 van de montagedag. Vandaag beginnen we aan de tweede acte. En dat betekent dat we in het waterpak moeten. Dus we gaan nu echt het water in. En gisteren hebben we een doorloop gedaan van de eerste acte. En die ging voor de eerste keer met de figuranten en alles erop en eraan best goed. Het was heel fijn om even de boog te voeden van de eerste acte. Met alles wat ik moest doen. En wat ik trouwens vergeten te vertellen ben, al 4 weken lang, is dat ik ook cameravrouw ben in het stuk. Dus ik loop ook de hele tijd rond met een camera om beelden te schieten voor het grote scherm. We lopen er ook een beetje anders door deze kostuum. Maar zijn we nog sexy? Ik vond het zo sexy. Hey. Ja, dat ik vaak doe. Sick hè? Kan iemand met dat uitleggen met fysica? Hoi, ik ben Maarten Michel. Ik ben choreograaf en ik doe de musical staging van Zondag in het Zuiden. En hoe is het tot nu toe gegaan? Ja, het is veel. We hebben een fantastische grote cast en orkest en crew en ja, bijna 100 figuranten. Het is een enorm opgezette productie, maar ik vind het super leuk om te doen. En de hele week wordt er wat top catering geregeld door deze mensen. Woehoe! Vandaag, dag 6, laatste dag van de montage. En die sluiten we zo af.